De mooiste provincie van Nederland. Zo wordt Friesland neemt. Het maakt het dus grutsk. Maar hoe gaan wij in de werkelijkheid met ons landschap om? En wat voor invloed hebben wij als burger op de inrichting van dat landschap? In Mooi Friesland zorgen wij in gearwerking met Landschapsbeheer Friesland en de Frieske Milieufederatie hoe wij onze omjouwing in al zijn verskaat inrichten gaan. Friesland staat er vol mooi, wienmoeners. En dat zullen er nog volle meer worden in de toekomst. Want de provincie heeft grote ambities als het gaat om groene stroom. Maar net alleen nog wienmoeners, ook zonnepanelen zullen een stempel op het landschap drukken. En die ontwikkeling gaat verder als wat wij denken. Hoe groene stroom is eigenlijk geen discussie. Elk wil wel onder duurzame energie. Maar dat is een oorverhaal als het opwekken ervan dicht in de buurt komt. Bijvoorbeeld je krijgt een rij wienmolens voor de deur of een veld zonnepanelen achter huis. Friesland heeft wat dat onbelangrijk nogal wat ambities en dan moet er de komende jaren heel wat gebeuren. En dan kun je best wel eens eventjes zien bij een oor. En daarom begint deze uitsturing in Duitsland. Dit is Kevelaar, een dorp krekt door de Grijs bij Arnhem en in de buurt van Vlingerveld-Wezen. Daar tref ik Boe de Boer, energiecoördinator van de gemeente Ljout, en belutsen bij alle initiatieven wat het gaat om nieuwe vormen van energie. Hoe kan het nou dat Duitsland zoveel verder is als wij? Simpel verhaal. In Duitsland is een wet en die wet houdt aan als je zonne-energie produceert of wienenergie, dan krijg je een bepaald bedrag voor een hele lange tijd. Dus er staat gewoon een jildje in. Dus alle mensen in Duitsland die het zonnepaneel plaatsen op hun huis of in de graai, dat maakt het natuurlijk. Als je energie produceert, dan krijg je er gewoon yield voor. Oké, en dat is in Nederland net zo. Waarom hebben wij het in Nederland net zo regelen? Ja, waarom hebben wij het net zo regelen? Dat is ik wel eens een rietsel. Maar in Nederland is het gewoon oors. En wat er op dit moment in Nederland een succes is zonnepanelen op huizen van mensen zelf. Oké. Nou heeft Friesland hege ambities op dit moment. En ik jou het wel in 2020 of zo energie-neutraal wezen. Hoe krijgen we dat voor elkaar zonder dat wij dat mooie Friese landschap verknallen? Nou ja, dat is de uitdaging. Hoe kunnen wij zorgen dat zo'n stad, maar dat geldt eigenlijk voor de hele provincie, dat geldt ook voor dorpen en orensteden. Hoe kunnen we die energie neutraal maken? Dat kan op verschillende manieren. In Friesland kun je een heel soort biogas produceren uit afval en met koolstront. Dan kun je met windenergie aan de slag, dan kun je met zonne-energie, dan kun je met geothermie. Dat is warmte uit de boeim van hele hoge diepte. En dat is een spel van hoe je dat precies invullen. En daar is de kwaliteit van het landschap een van de wichtigste dingen in om het zo te doen dat wij wel de mooiste provincie van Nederland blijven. De provincie heeft met het Rijk de afspraak maken om in 2020 430 megawatt aan wienenergie te leveren. Dat is volle meer dan de wienmoeners nou leveren. Het slag de provincie ontnoot dan net om plannen te ontwikkelen waar de bevolking achter staat. Alle plannen stuiten op weerstand. Nu worden de mensen zelfs vragen om mooie ideeën te komen. De provincie hoopt nou dat al die plannen bij elkaar zorgen voor genoeg wienenergie. Hans van der Werf van de Frieske Milieufederatie zit in de commissie die het van dit verhaal een succesmaatje maakt. Nou, wij staan hier bij Wienmolenpark hier van Oosten, volgens mij in Friesland. Eerste Bierum, Sais Bierum. Nou, het is de bedoeling dat er in Friesland nog volle meer van dit soort parkjes komen. En nog meer grote wienmolens. Hoeveel moet er eigenlijk komen? Ja, op dit moment zijn er zo'n 300, 350 wienmolens in Friesland. En de opgave is dat er in 2020 430 een heel megawatt in Friesland gerealiseerd wordt. En daarbij is het uitgangspunt dat heel veel Lietse molens opgenomen worden. Het zien 20 liter met een Lietse molens plaatst bij boerderijen. En dat er voor 2-3 Lietse molens in grote weer komt. Ja. Maar een heel soort mensen die vinden dat eigenlijk maar niks, die wienmolens in het landschap. En nou best wel van de Milieufederatie. Ja. En dan denk ik van, hoe kan het nou dat die Milieufederatie daar nou wel zo voor is? Nou, wij hebben in ieder geval het energieakkoord ondertekend. We zijn van, we moeten af van de fossiele brandstoffen.
Het gaat op de kop verkeerd. We moeten nou zelf maar aan de slag om maar zinnenergie, maar biomassa, maar geothermie, maar windenergie, duurzame energie te realiseren. Dus daar hebben wij ons het verplicht en we gaan maar aan de slag. Maar de opgave is wel, hoe ga je dan met het landschap om? Ja. En dat is wel dreig. Ja, maar hoe ga je daarmee om dan? Nou, wat wij leerd hebben rond de jaren, is dat van bovenaf oplezen. Mijn plan vanuit de overheid op de tekentafel, dat werkt net. Je moet beginnen met het gesprek om te gaan met de mensen in de buurt. En als Milieufederatie hebben we dat ik wel moeten leren. Want wij willen graag grootschalig en op een industrietrein en langs dikken. Maar dat kan je ook wel betinken, want dan komt het er nog net. Nee. Dus wij zijn met een initiatief wat wij nou aan het doen binnen. Van onderhoudjen. Hoe kun je mensen erbij betrekken? Hoe kun je ze in staat brengen om er maar te verzingen? Dat ze kunnen participeren. Maar ook dat ze worden gecompenseerd van de effecten. Ja. En wij denken dat daar toch meer draagvlak ontstaat. Wij hebben hier in Friesland zogenaamde dorpsmolens. En dat vanuit de dorpen 1, 2, 3 molens die hebben ze een periode aanschaft. En dat geld wat het opbrengt, dat geven we weer om naar de lokale mierskip. En daarvan zou dat met volle meer gebeuren. Dus wij gaan proberen hun in staat te stellen om hun plan te verwezenlijken. Zij zien je plan in bij ons. Wij gaan hen helpen om die plan beter te maken. En wij gaan naar de provincie en bieden dat de provincie aan. Zeggen provincie, misschien wat een goede plan hier in Friesland binnen. We hebben lokaal, een mooi draagvlak, deze plan wel realiseerd kunnen worden. In het verleden binnen er al windmolenparken gebouwd met stiepen vanuit de mierskip. Lolle Hielkema van Tjerkwet het Jerelien zijn windmolenpark met draagvlak van het dorp van de Groenkriegen. Het dorp participeert en deelt mee in de opbrengsten. Net als Hielkema is dat de enige manier waarop het kan. Dit park is met name gerealiseerd door het creëren van een soort draagvlak. En dat is naar mijn inzicht eigenlijk de enige manier waarbij je jouw windenergie plaatsen kennen in jouw eigen omgeving. Het spreekwoord eigen bargen stonken, het gaat dan altijd weer op. En als je de meesten erin beloeken, dan heb je als het ware wat de angst uit het systeem voert. Het dorp heeft ongeveer jaarlijks tussen 40 en 45.000 euro in te huren uit dit park. Het dorp is een volledige aandeelhouder in dit park. Dat is natuurlijk heel belangrijk wat de overheid als taak heeft om ervoor te zorgen dat turbines mooi in het landschap inpast. Dus geen zwermopstellingen en dat soort zaken, mooie lange linten. Dat is wat mij verregeld heeft. We gaan eraan een beetje de slingering. Nou, je kan ook zien dat er bij 4 meter winnen 150, 160 kilowatt levert. Maar je ziet 180 springt even langs. De variatie is gewoon heel erg groot. Maar het is toch, als je op een groensteen zoekt, dan zeg je van nou, er staat eigenlijk geen wind. Maar je levert toch globaal tussen 100 en 200 kilowatt per uur. Wat wij dus nu produceren, die 30 miljoen, dat is zeg maar ongeveer voor een stad als Snits voldoende. Wat heel belangrijk is dat je eerst aan je mensen duidelijk maakt dat die duurzame energie dat de weg is. We zeggen dat onze olie en in onze gasvoorraden heel erg ontslinken binnen. En dat maakt je eerst de mensen duidelijk maken. Dan is het belangrijk dat je dat lokaal onderbrengen via energiecoöperaties in dorpen. Want dat moet van onderop moet het gebeuren. En op die manier moet je de mensen motiveren dat men het idee heeft van het moet gebeuren en wij kunnen ervan profiteren. Met Hans van der Werf ried ik verder naar de IJsselmar. Een prachtig stiltegebied, maar daar komt mogelijk verhoring in met een groot windmolenpark. Als het nou net slaagt om die 420 megawatt op loon te realiseren, omdat de mensen dat niet willen, dan is de IJsselmar een optie. Nou, het is net alleen een optie. Er is een concreet plan om hier voor 350 megawatt, zo'n 60 molens, om die hier achter mij in het IJsselmar te realiseren. En als we het net op loon kunnen krijgen, dan komt het hier. Maar als het vol op loon kan, dan hoeft dat niet. Dan hoeft het net. Het loon, windmolens op loon is een goed alternatief voor windmolens in het IJsselmar.
En daarom zijn we daar ook druk mee bezig. Want van de natuur en milieu en van het landschap ja, hebben we toch ook wel betingsten bij het verhaal in het IJsselmeer. Ja. Dit is een heel belangrijk vogelgebied. Het is hierpen, het is kwetsbaar. En het is voor ons ook wel een dilemma, want die molens komen er. En daarom hebben we zo van laten we zelf nou het initiatief pakken om te zien van waar eventueel ik op oren plakken. Waar mensen er profijt van kunnen hebben. Dus of is het heel belangrijk dat het op het longen slaagt? Ja, absoluut. Als we het net slagen, dan komen alle molens in het IJsselmeer. En dan is er een goede afweging van IJsselmeer of wie molens op land. En wij vinden dat de kansen binnen op land en die vinden dat we die moeten pakken. Vraag is vanzelf waar de voorkeur van de Friezen nu uitgaat. Wiemoeners of zonnepanelen? Als het erop aankomt is een zonnepaneel mooi, want als je in die schaat van die windmolen zit, nou, dan kan je wel crazy van worden. Windenergie heb ik het lauwst, zo 4 mogelijk van een windwiekenau. Die grote molens, dat vind ik lelijk in de dorpen. Maar zonnepanelen op huizen? Nee, dat vind ik net, nee. Dat mag je mij wel. Windmolen op, nee, vaak tijd bij wind denk ik wel wat last van. Vooral maar die schitting, maar die jukken denk ik. En in het landschap zo, want ja, hier is het zeker hoe noemen. Ja, nou, dat is net zo storend vind ik. Nou, die windmolen, ja, als het volle bij me kost steken, dan vind ik het net echt mooi. Maar het heeft zijn nut wel uiteraard. Maar ja, hier ben ik dan al als jurgen. En een peer, dat ken wel, maar echt een hele rij, dat vind ik net mooi. Nou, als het op zandpleats is, als het op zanddak is, dan vind ik dat, nou dat stoort net, dat zeur je net. Maar als je op een pleats hebt, op een wezenlijke pleats, dan zeg ik, het doet net zo mooi. Om die mooiste provincie van Nederland te blijven, moet er vanzelfs heel goed nagedacht worden over de inpassing van windmolens en zonnepanelen in ons landschap. Op dit stuit is er een soort van wildgroei als het gaat om het gebruik van zonnepanelen. Vanuit de lucht is goed te zien dat een hele soort dakken vol is met deze glazen platen. Lezen in Friesland benamen de dakken vol, in Duitsland lezen grote velden vol met zonnepanelen. Want boven de boer ga ik naar Vleenveld wezen dat zo'n 10 hectare vol loopt, maar alleen nog maar zonnepanelen. Je ziet een hele soort van die dingen. Hè? Is dat in Friesland mogelijk op termijn? Het is nou net mogelijk, want daar krijgt er heel weinig yield voor. Ja. Dus dat ken ik gewoon in Nederland net uit. En in Duitsland krijgt er een gegarandeerd bedrag voor een hele lange tijd. En dat is al vrij lang zo. De laatste 8 jaar is het in Duitsland gebruikelijk dat je een soort yield krijgt van zonnepanelen. Dus in Duitsland staan een hele protte van dit soort velden. Ja. Maar dat is van... Dat is een kwestie van tijd. Dat is een kwestie van tijd, want in Nederland krijgt op dit moment ongeveer voor een kilowattuur wat een zonnepaneel opwekt, 6 cent. Ja. Als dit koppelt onder het net. Maar er komt in januari van 2014 komt er een nieuwe wet. Ja. Van dit nieuwe kabinet Rutte 2. Ja. En die houdt coöperaties in Friesland de mogelijkheid om dit soort velden, ik in Friesland, maar dat geldt voor heel Nederland, te realiseren. Ja. In 2014 is het in Friesland. Ik schat in minimaal 4 van dit soort parken krijgen bij dwarpen die zich er nu al op ontariën zijn. Er zijn nu al dwarpen in Friesland mee bezig. Ja, dat weet ik. Ja. Ja. Dus in Burgum speelt dit speelt in Akrum, dit speelt in Grauw, weet ik. En zo zijn er nog meer dwarpen die weten dat deze nieuwe wetgeving er komt. Ja. En die zijn nu al maar groepen mensen in het dorp, soms vanuit dwarfbelang, bezig om mensen te vinden die daar participeren willen in dit soort parken. Hebben wij in Friesland niks zoveel velden die braakleiders zijn, maar waar dat makkelijk op realiseren is? Ja, als je die gebieden binnen in Friesland niet wel. Ja? Wat hier ligt, bijvoorbeeld bij de vleenbasis in Leeuwarden, dus je ziet een enorm gebied. En dit is een vleenbasis, dat jij bij een vleenbasis. Dit is een soort gebied dat wordt net gebruikt door een loertsoorlijst bijvoorbeeld. En ik ken dat op de manier dat coöperaties, dus mensen niet eromheen wennen, dat die daarin participeren. Dat zal net zo groot zijn als hier, want daar wennen natuurlijk net zoveel mensen omheen. En elk dorp heeft wel een onbestemd hoekje of een boer heeft een hoekje dat er wel voor oneren wil. Nou ja, dat kan het dorp zelf wel bepalen. Iedereen kiest zijn eigen dorp en iedereen kiest zijn eigen boerderijen. Ja. En ik denk dat er samen een plaatsje maken is per dorp van wij kennen het wel en wij kennen het net. Ja, iedereen moet wel een mooi werkje willen. Ja. En het hoef ik net altijd beslist op de grond te lezen. Dan kan ik gewoon bij een boer op een melkveestal.
Het kan op een stal, het kan op een sporthal, het kan op elk dak of stuk groen wat je als je een alma vindt van dit zou geschikt wezen. Ja. Maar nou zit ik wel te denken van, als nou die dorpen al je aan zeg maar een hectare of 2 hectare bij het dorp krijgen, dat het wel weer, dat het wel gevolgen van het landschap, zeg maar, van het dorpslandschap. Oh ja, maar dat is zeker zo. En daar zit ik heel goed aan nadenken met van hoe kunnen we dat misschien zo vol mogelijk verstopje of hoe kunnen we het zo vol mogelijk zien laten. Het kan ook op een hele andere manieren. De hashtag zonnepanelen, Sint-Wurg, die zit op een peel en die draait de hele dag maar een zinnen mooi. Dan kist ik op een parkeerterrein van bij de supermarkt bijvoorbeeld. Ja. Dat is iets omheen was. Dit stiert op een groen, maar dan kist het ik 2 meter omheen brengen. Dat is de auto zonder parkeer. Dus er zijn een heel soort mogelijkheden en dat zal in de toekomst alleen maar meer worden. Persoonlijk vind ik het een gek idee dat in deze provincie aanst een groeien volkomen te lezen met zonnepanelen. Dat lijkt het me meneer. Ik ga landschapsarchitect Peter de Ruiter vragen om mij uit te lezen hoe hij dat jongen zucht. Als oud-directeur van Atelier Friesland had er de provincie adviseerd over hoe je zonnepanelen goed inpassen kunnen in het landschap. Nou kom ik direct op Duitsland waar en daar hebben ze hele grote velden vol met die zonnepanelen. Zou dat hier kennen? Nou, liever niet. Nee, het zou een forse inbreuk zijn op de rust en de ruimte van het Friese landschap. Die zonneweiden, dus weilanden eigenlijk vol met zonnepanelen, dat heeft toch een hele industriële uitstraling. Ja. Vergelijkbaar met glastuinbouw. Dat moet je eigenlijk niet willen op deze plek. Plus dat je eigenlijk daarmee dus land uit de voedselproductie haalt. Ja. En als je kijkt naar de toekomst toe, dan komen steeds meer mensen op deze aardbol. Dus die voedselproductie is denk ik heel erg belangrijk, ook voor Friesland. Ja. Maar wat moeten we dan? Nou, ik ben bij het gebruik van zonnepanelen altijd een voorstander van dubbel ruimtegebruik. Dus meervoudig ruimtegebruik. En als je het hebt dus over het landelijk gebied in Friesland, dan kan je het heel goed combineren met lichtbokstallen. Dus dan heb je eigenlijk de daken van lichtbokstallen. Ja. En als je die bekleedt met zonnepanelen, is er dus sprake van meervoudig ruimtegebruik. En voor de bedrijfsvoering van de boer kan het ook echt een meerwaarde hebben. Bijvoorbeeld boeren met een melkrobot hebben dus een constante vraag naar stroom. Nou, die zonnepanelen kunnen daarin voorzien. En je ziet nu ook overal dat gebeuren. En ik vind dat echt wel een meerwaarde hebben ook voor het Friese landschap. Omdat je daarmee ook zeg maar, het imago van de boer verbetert. Hè? Dus het heeft een imago van duurzaamheid. Ja. Het heeft een hele moderne uitstraling. En ik vind dat echt een meerwaarde hebben voor het Friese landschap. Als je al die daken die dus op de zon zijn geëxposeerd, als je die meetelt, dan kom je uit op ongeveer 350 megawatt aan opbrengst. Dus dat is als alle daken van alle lichtboxstallen zonnepanelen delen was, dan en dan daken van meer dan 700 vierkante meter, dus echt de grotere daken. Dus dat zijn forse opbrengsten die echt wel een belangrijk onderdeel kunnen vormen van die energiebalans voor de toekomst. Ja. Boer Jan Koning uit Hielpen woer zijn bedrijf al een heel schoftlien door zijn maatje. En zo'n een peer hier lezen de dakken van zijn listboxenstallen vol met zonnepanelen. Ja, ik zit toch wat duurzaam te denken. Enerzijds is te denken over windmolens, over biogas. Maar ja, windmolens mocht net. Biogas is net echt interessant, milieutechnisch net. En er zit een zonnepaneel te denken. En ik denk, ik kies het zelf weer oplezen op dakverhuur en toen zie ik advertentie in de kranten. En daar heb ik op gereageerd en zo ben ik in contact gekomen met die man. En toen ben ik wat dat naar akkoord gekomen. En die heeft zonnepanelen op het daklijn. Er lezen ongeveer 1400 panelen en dat is van 70 tot 80 huishoudingen per jaarbasis. Dat we wel een vereiste dat het er netjes op ligt. Nou, dat het wel in vlak weer dat het zelf net zo goed zegt. Nou, en daar hebben wij wel een heel soort positieve reacties op gekregen. Die winnen zelfs, meestal in het kouden, die fietsen hier heel vaak langs. En het laat er al niet op en die hebben daar nooit zo'n. Dat vond ik op zich, vond ik wel leuk. Er wordt je meer produceert dan dat wij zelf broeken. Maar alles, het zo gauw als in de skin, dan broeken wij volledig groene stroom. Dus het duurzame is wel slagen? Het duurzame is zeker slagen. Nou, dat begint maar, dan zit weer op de oostkant. Nou, dan begint de zon al te schijnen en dan draaien we vrij betiert op zonne-energie. En dan gaat het zo over het zuiden. Nou, daar hebben we ook vol lezen. En dan zijn we uit het westen. Dus eigenlijk pakken we de hele dag zo vol mogelijk van die groene energie. Koning heeft plan voor een zinnengruide, maar daar gaat de gemeente net mooi akkoord. Daar ben we wel mee bezig geweest om wat in het veld te zetten. Nou, met een mooi BM'tjes eromheen.
En ja, dat hebben bij de gemeente hebben we dat onvregen, maar ja, dat we de lokale overheid weer dat eigenlijk wat uitzetten. Nou, want we zijn van dat we een mooi project zetten, maar BMK's eromheen. Dat zit net in het. Nou, van de bovenkant niet, alleen vanuit de loft, maar ja, dat kon niet. Jonkende staaldakken kiezen ook een hele soort particulieren van zonnepanelen op hun dak. Krijgt als in Jestermar, dat het echt vol uit. De zus in die dorpen, ik hield er meer van dit soort discodaken verschijnen. Heb je hem daar de provincie over adviseerd? Nee, in principe niet. We hebben alleen eigenlijk over het landelijke gebied geadviseerd. Maar wat je wel ziet de laatste jaren vooral is dat in die dorpskern natuurlijk heel veel particulieren ook zonnepanelen toepassen op hun daken. Ja. Ik maak er altijd vreselijk nog aan wennen, hè? Ja, alles went natuurlijk. Maar wat je wel ziet hier bij de entree van Jestermar is dat het toch een vrij rommelig beeld oplevert. Ja. Dat is jammer. Hè? Op zich is het natuurlijk heel positief dat particulieren investeren in een duurzame energievorm, zoals zonnepanelen zijn. Maar je zou dus eigenlijk het net even anders kunnen vormgeven of anders kunnen situeren. En als je kijkt bijvoorbeeld naar deze daken, dan zie je zo'n vertanding in die panelen. En dat is eigenlijk heel erg jammer. Als je dus kiest voor rust en eenvoud in de hoofdvorm, dan levert dat een veel beter beeld op, hè, vanuit het oogpunt van ruimtekwaliteit dan die vertandingen. Dat levert toch een vrij onrustig beeld op. Ja. Wat je eigenlijk zou moeten willen nu, ook vanuit de provincie en de gemeente in Friesland, is dat je toch een soort klein beeldkwaliteitsplan laat opstellen van hoe kan je nou panelen op particuliere daken eenvoudig plaatsen. Met een eenvoudige hoofdvorm. Zodat het er nog goed uitziet. Ja, precies. Dat het net even iets beter kan dan wat je nu ziet. Want dit geeft toch wel een rommelig beeld eigenlijk bij de entree van Jestermar. Terwijl je als je hier achter je kijkt natuurlijk een geweldig landschap ligt. Ja. Dus dat contrast wordt dan toch wel groot. En dat is heel erg jammer. En met een aantal eenvoudige verbeteringen zou je dus toch net even een kwaliteitsslag aan kunnen geven. Oké. Ze lezen hier echt overal, hè? Die het ze daar op het hok plaatst. Ja, wat je ziet is, zonnepanelen hebben natuurlijk een moderne uitstraling. En dat verhoudt zich eigenlijk moeilijk met historische architectuur, hè? Historische gebouwen. Zoals bijvoorbeeld hier in de Dorpsstraat van Jestermar. Hier ligt er gelukkig ook niet zoveel. Maar op die schuine pannendaken is het, daar botst het eigenlijk. Maar op zo'n bijgebouwtje, dus wat meer achter de Dorpsstraat, daar kan het eigenlijk prima. Ja. En wat je ook hier ziet is dat er eigenlijk 2 generaties panelen liggen in 2 verschillende richtingen. Nou, dat is dan weer jammer. Ja. Maar het idee dat het dus op zo'n bijgebouw ligt, en net als eigenlijk op de lichtboxenstallen van boeren, dat past dus ook vaak goed. Ja. Dat is eigenlijk prima. Maar eigenlijk zei je van, maakt het erop aan dat als je naar je huizen bouwen, dat ze dan integraal opgenomen worden in die architectuur? Ja, dat is eigenlijk de opgave voor de architecten van de toekomst. Van als je dan zonnepanelen toepast, probeer het tegelijk te integreren. Dat het één integrale opgave is. En wat je nu dus vaak ziet, is dat zonnepanelen ergens worden opgeplakt. Ja. En dat zagen we ook net hier in de straat achter ons. Ja. En dat ervaren wij als lelijk. Ja, dan is het vaak echt iets, een laag die je eraan toevoegt die eigenlijk autonoom is. Hè, dus zijn eigen betekenis zou moeten hebben. En als je dus kan koppelen gelijk aan zo'n concept van een moderne lichtboxenstal of een modern bedrijfsgebouw waar ze liggen op een plat dak. Of ik gewoon een modern huis. Ja, precies. En bijvoorbeeld in Duitsland zie je ook dat er echt lessenaarsdaken worden toegepast bij moderne agrarische gebouwen. En die lessenaarsdaken liggen dan precies goed op de zon. Dus dan heb je een optimale benutting eigenlijk van je capaciteit. Windmolens hebben de afgelopen jaren het Friese landschap sterk verloren. En het is nog net voorbij, want er komen nog meer, ze worden nog groter en nog hoger. Maar ik zonnepanelen zullen uw omjouwing verhoren. Soms binnen ze wat voortstappen op dakken, maar in gewoon gevallen ik gewoon iepen en bleed in de gruiden. Hoe je het draaien willen, duurzaamheid zet een duidelijk stempel op uw directe omjouwing. Of je het nou mooi vindt of net. Zo'n 5% van uw provincie besteedt uit bedruwde terrein. Friesland heeft er zo'n 300 van, Lietse en Grutte. En in de meeste gevallen verdienen ze net de schoonheidsprijs. De bedrijven die er zitten komen vaak uit oude gebouwen uit de dorpskernen, die daar toch leeg komen te staan. Eigenlijk 2 problemen met nou hard aan werken wordt om ze op te lossen voor een mooier en leefbaarder Friesland.